Ja, ik ben opgegroeid in een gezin waar het geloof ook wel centraal stond, vooral vanuit mijn moeders kant. Als tiener ben ik eigenlijk een beetje afgehaakt, was er niet zoveel waar ik het verder in zocht en was je eigenlijk meer met andere dingen bezig. Toen leerde ik Hans, mijn man, kennen. We gingen trouwen. We zijn ook daar wel naar op zoek geweest van waar we ons thuis zouden voelen. Maar eigenlijk ook hier haakten we een beetje af en gingen we liever zwemmen op zondagochtend met de kinderen. Totdat Hans eigenlijk door middel van zijn zus bij de Meerkerk terecht kwam. En ja, dat voelde meteen vertrouwd en fijn. En zijn we eigenlijk nooit meer weggegaan. Toen het Pinksteren werd, toen was er een biemstuk en dat vertelde over een zaadje wat geplant werd. En de speler wachtte eigenlijk, de zon kwam, de regen kwam en hij wachtte eigenlijk op dat er wat zou gaan groeien. En er gebeurde eigenlijk helemaal niks. En het was wachten, wachten, wachten. En op een gegeven moment droop hij eigenlijk af, want er gebeurde eigenlijk niks. En dat was nou net wat ik eigenlijk ook voelde. Van Heer, ik ga nu naar de kerk en ik ben oprecht op zoek en ik zou het zo graag willen vinden. Op dat moment raakte dat meme-stuk me zo erg en het sloot ook af met I did it my way. En zo was het ook eigenlijk. Ik ben altijd op zoek geweest, maar ik deed het op mijn manier. En er moest iets anders nog gebeuren. En later in het gebed en in de preek kwam ook naar voren dat het zaadje wat geplant is, moest eerst sterven. En op dat moment brak er ook echt iets in me en kon ik eigenlijk alleen maar huilen. Ik snapte er helemaal niks meer van. Toen ging ik wat lezen en dat heb ik ook in mijn journalingbijbel verwerkt. Het eerste wat de Heilige Geest doet als hij in het leven van de mens komt, is hem overtuigen van zijn zonde. Dan wordt hij verbroken en huilt de mens over zijn zonde, tot hij geen uitweg meer ziet en alleen nog maar kan vluchten naar het kruis, waar Jezus onze zonde zal afwassen. Dan zal er blijdschap in ons hart komen. En toen ik dat las, toen stopte het huilen en vulde mijn hart zich echt met blijdschap. Dus dat was er gebeurd. Het zaadje was gebroken, was opengebarsten en er kwam nieuw leven. Ik ben gaan tekenen in mijn Bijbel, omdat het helpt mij ook om de Bijbel goed te begrijpen, om te bestuderen. Want voordat ik teken, ga ik op zoek naar lees ik eerst de tekst, dat het er echt helemaal diep tot me doordringt. Ik heb bijvoorbeeld deze tekening. Toen hij hun de voeten gewassen had, deed hij zijn bovenkleed aan en ging weer naar zijn plaats. Begrijpen jullie wat ik gedaan heb? Vroeg hij. Jullie zeggen altijd meester en heer tegen mij. En terecht, want dat ben ik ook. Als ik, jullie heer en meester, je voeten gewassen heb, moet je ook elkaars voeten wassen. Ik denk daarover na en dan probeer ik daar een plaatje of een beeldenis bij te vinden. En soms is dat heel lang zoeken, gaan de dagen overheen. En als ik dan wat gevonden heb, dan ben je ook nog heel lang extra met die tekst eigenlijk bezig. Het maakt dat het echt eigen wordt en diep geworteld in je komt te zitten. En iedere keer, als je het dan weer terugkijkt, dan herinner je ook wel weer de les die je eruit mocht leren. En het mooiste is als je er dan ook nog leert naar handelen. Navolgen betekent voor mij eigenlijk doen wat op je pad komt. Elke dag is weer nieuw. Zeker toen mijn dochter zo ziek werd, dat ze kreeg leukemie 3 jaar geleden. En toen kregen we een lied toegestuurd en dat was Dit is vandaag. Gisteren is al voorbij en morgen komt later. Dit is
gewoon er zijn met je lege handen en God geeft het vanzelf op je pad.